Het aftellen naar de Venraayse kermis is begonnen. Vanaf dinsdagavond 6 uur willen de exploitanten het terrein op om hun zaakjes op te bouwen. Voor kermismeester Peter Gommans en kermiscoördinator Helene Busser begint het al te kriebelen. Want er mag wat verwacht worden van deze editie. Het begint te lopen nu, de kriebeltjes beginnen te komen en de drukte zal vanaf morgen helemaal losbarsten, denk ik. En wat kunnen we verwachten dit jaar op de kermis 2016? In ieder geval een hele gezellige kermis. We hadden nogal veel concurrentie van andere kermissen die gelijktijdig vallen met de Venraayse kermis. En toch hebben we heel veel inschrijvingen gekregen. En we hebben een ontzettende, hele gezellige kermis. We hebben een reuzenrad. We hebben het grootste reuzenrad al gehad. Dus we hebben nu een gezellig reuzenrad, iets kleiner. Waar ook iedereen in zou durven, denk ik. We hebben de No Limit, we hebben de Soundmachine. We hebben voor elke leeftijd iets. Dus de nostalgische kermis die hebben we niet meer. In verband met het pleingebrek, of dat die locatie opgeheven is, het grasveld bij de Grote Kerk, is de kinderkermis nu verplaatst naar het Gouden Leeuwterrein. De exploitanten komen graag naar Venraay. Helene Busser legt uit waar de kracht van de Venraayse kermis ligt. Het dorp Venraay aan zich, denk ik wel. En waarschijnlijk toch het dorpse, zoals wij met de exploitanten omgaan, zoals wij eerlijk blijven, de eerlijke onderhandelingen, toch de persoonlijke benadering, toch het beste ook voor hun willen. Want als je voor hun het beste hebt, dan is het vanzelf voor iedereen gewoon goed. Ik kan dat niet vaak genoeg zeggen. De ontvangst, dat is al gewoon geweldig voor de exploitanten. Zoals wij hier ontvangen worden, keurig netjes. En daar kunnen ze in Eindhoven een puntje aan zuigen, laat ik het zo zeggen. Ja? En het is gewoon een gezellige, fijne kermis. Ja, als we hier aankomen dan is het natuurlijk fantastisch, bijna een feest. Hè? Ja, ze zeggen, nou daar kom je te staan en zo moet je het doen. Het is allemaal super geregeld. Ja. Kan de kermis in Venraay de concurrentie aan met grotere steden? Nou, zonder meer. Sowieso al, de vermaakzaken, daar hebben ze in Eindhoven moeite mee om wat hier staat, om dat te krijgen. Laat ik het zo zeggen. Nou, in Eindhoven is dus een grote stad tegenover Venraay. Hè? Ja. Dus dat is, maar ik weet zeker dat hij met hier in Venraay, die kan met alle kermissen wedijveren. Zonder meer. Voor evenementen als deze kermis wordt er een strakke planning gehanteerd. Vrijdagmiddag 3 uur begint de kermis, dus ik zou zeggen als we om 2:30 alles netjes hebben staan, dat we goed ons best gedaan hebben. Ja, want het is niet een kwestie van dagen, jullie zijn al maanden bezig met de voorbereiding. Eigenlijk dat kun je wel zeggen. Je kunt best wel zeggen dat we een hele jaar mee bezig zijn. Maar op het moment dat dadelijk deze kermis afgelopen is, denk ik dat we alweer langzaamaan gaan beginnen voor de volgend jaar. Want we moeten toch iets moois uitzoeken en daar moet je op tijd bij zijn dan. Vrijdag vindt om 3 uur de opening van de kermis plaats op het Gouden Leeuwplein. Vanaf 1:15 trekt Deke Smeets het terrein over om de kermiszaken in te zegenen. Op dinsdagavond rond 10:30 zal traditiegetrouw het vuurwerk afgestoken worden. Dit keer op het plein voor het gemeentehuis.